Welkom in deze video waarin ik je laat zien hoe ik met diepvriesfruit mijn eigen ongezoete jam maak. Dit is mijn ideaalbeeld, het plukken van een mooie aardbeienoogst. Helaas heb ik op dit moment het volgende beeld in mijn tuin. Mijn aardbeienplantjes komen nog maar net op. Toch wil ik ook in de niet-oogstmaanden mijn eigen jam of confituur maken en dat kun je dus onder andere doen met diepvriesfruit. Deze kun je zelf hebben ingevroren als je een overschot had vorig jaar of je kunt het natuurlijk gewoon kopen in de supermarkt. Ik gebruik een kilo diepvriesfruit en één zakje geleipoeder van Geelse bijvoorbeeld. Ook heb je lege, schone glazen potten nodig. Je doet de aardbeien in een pan en deze laat je op zacht vuur ontdooien. Je kunt het diepvriesfruit natuurlijk ook al eerder ontdooien door ze eerder uit de vriezer te halen. Ik doe er zelf een heel klein beetje honing bij, maar dit hoeft niet als de aardbeien van zichzelf lekker zoet zijn. Heb je geen problemen met suiker, dan kun je natuurlijk ook suiker toevoegen. Dit komt de houdbaarheid ook ten goede. Roer de aardbeien af en toe wel even om. Als de aardbeien volledig zijn ontdooid, doe je er dus geleipoeder bij en dit roer je goed door. Dan breng je het op hoog vuur aan de kook. Als het mengsel goed kookt, dus ook tijdens of na het roeren ervan, laat je het 1 minuut doorkoken. Ik hou van een gladde jam, dus ik pureer de aardbeien nog even met de staafmixer, maar dit hoeft niet. Voor een aardbeienconfituur laat je de aardbeien zoveel mogelijk heel. Dan ga je de schone glazen potten vullen met de jam. Om schoon te werken kun je het beste een trechter hiervoor gebruiken. Je vult de potten tot net niet aan de rand en je schroeft de deksel erop om de pot vervolgens op zijn kop te zetten voor 5 minuten zodat de deksel vacuüm trekt. Ondertussen kun je heel makkelijk met schilderstape labels schrijven zodat je altijd weet wat je in de kast hebt staan. Ze zijn na gebruik ook heel makkelijk te verwijderen, dus ideaal voor in je voorraadkast. Na 5 minuten draai je de potten weer om. Laat het goed afkoelen en eet smakelijk. De jam is gesloten zo'n 3 maanden houdbaar en geopend moet hij bewaard worden in de koelkast en binnen een week op zijn. Vergeet vooral niet te abonneren om vaker een kijkje in mijn keuken te nemen en dan hoop ik je snel in een andere video weer te zien.